Hallo mensen van Darkside en welkom bij deze €950 editing PC build. Vandaag heb ik een PC-beeld voor diegenen onder ons die een PC zoeken die echt wel uitermate geschikt is voor video's op te beginnen bewerken, die bijvoorbeeld YouTubers zijn die echt een PC willen waarop dat ze die video's zo goed snel kunnen renderen, vlot kunnen bewerken, dat allemaal vlot gaat, dat je daar niet te veel tijd mee verliest die je niet moet verliezen. Daarvoor wil ik echt wel een PC-beeld maken vandaag voor €950. Maar daarnaast wil ik deze beeld ook zeker wel zo ontwerpen dat je ook wel wat lichte games kunt spelen op deze PC, zoals Overwatch, League of Legends, World of Tanks, dat je zo'n beetje die lichte e-sports titels, gelijk dat ze het soms noemen, toch wel vlot kunt draaien. Maar nu gaan we stoppen met zeveren en beginnen over welke onderdelen dat ik eigenlijk in deze beeld gestoken heb vandaag. En dan qua moederbord heb ik deze keer gekozen voor het Gigabyte AB350M Gaming 3 moederbord. Dit moederbord heeft meer dan voldoende aansluitingen, zowel intern als extern. Meer dan voldoende USB-aansluitingen op de achterkant, een stuk of 6, 7 zijn dat er op de achterkant. 2 PCI Express 16X sloten, 2 PCI Express 1X sloten zitten er ook op. USB 3 header zit er natuurlijk ook op, vanzelfsprekend. En bovenop dit alles lijkt dit mij een heel stabiel moederbord waar je echt wel kunt op vertrouwen en voortbouwen. In de toekomst heeft 7 stroomfases, waarvan 4 passief gekoeld zijn. Dus dat zou zeker wel meer dan voldoende moeten zijn voor de processor die wij gekozen hebben. En eventueel nog wat overclocks, want dit moederbord is zoals alle AM4 moederborden overclocking compatibel en de processor is dat natuurlijk ook. Dus dat is ook zeker een optie die open ligt. Wat Ethernet heeft hij een Realtek controller, wat dat toch wel zijn job zeker zou moeten doen. Ik heb er ook verschillende gehad van Realtek en die hebben allemaal ook hun job perfect gedaan. Dus daar heb ik op zich wel vertrouwen in. En dat geldt ook voor de audiocontroller, min of meer. Dat is een Realtek ALC 887. Dat is ook wel gescheiden van de rest van het bord, dus het is een modern bord op dat vlak. De audio zou zeker wel nog redelijk moeten zijn. Maar zijt je iemand die iets wat hogere noden heeft qua geluid, dan raad ik toch wel aan om een aparte geluidskaart te kopen. Het is op zich wel een modern moederbord qua geluid, het zou zeker zijn job moeten doen, maar het is ook niet spectaculair. Dus heb je iets wat hogere noden qua geluid, dan is het zeker wel interessant om een geluidskaart, een externe of een interne geluidskaart aan te schaffen van bijvoorbeeld Asus of Creative. Die hebben allebei hele interessante geluidskaarten voor niet al te veel geld, dus daar kunt je zeker eens naar kijken als dat u interesseert. En dan de grote ster van deze beeld is de AMD Ryzen 5 1600 CPU. Deze CPU is recent uitgekomen en is wel heel snel voor zijn geld. Qua snelheid komt hij zeker wel in de buurt of zelfs voorbij de Intel i7 7700 CPU, wat dat toch wel heel indrukwekkend is gezien het feit dat deze processor zeker €100 à €150 minder kost. En deze processor is daar bovenop ook echt wel overklokbaar, dus zeker op dat vlak doet hij ook niet onder voor de i7 7700. Dus met andere woorden, video-editing zou op deze processor zeker heel vlot moeten gaan. Ook renderen zou echt wel relatief gezien snel moeten gaan. Gaat je zeker niet onder doen voor de Intel concurrenten. Zou allemaal heel vlot moeten gaan. In games is deze processor niet echt ideaal, maar to be honest, het verschil is niet zo groot en dat verschil kan zeker nog verbeteren op de prestaties over het algemeen eigenlijk zelfs, naarmate dat meer programma's en games beter geschreven worden en beter geüpdate worden naar deze processoren. En daarbovenop, het prijsverschil met de Intel CPU's is zo groot dat ik persoonlijk het niet waard vind om daarvoor die €150 extra te geven. Qua RAM heb ik opnieuw redelijk wat moeilijkheden gehad bij het vinden van een RAM-setje dat echt goed werkte op dit moederbord. De Ryzen AM4 moederborden zijn op deze moment nog altijd een klein beetje picky qua RAM. Dus ik heb geen risico's willen nemen en ik heb voor een RAM-kit gekozen die specifiek op de ondersteuningslijst van dit moederbord stond. En dat is voor mij de G-Skill Fortis 2400 MHz 15 latency kit geworden van
2 stickjes van 8 GB, 16 GB RAM in totaal dus. Nu wat ik daar wel wil bij zeggen is dit is zeker wel een heel mooi RAM setje. En 16 GB zal zeker voldoende zijn om echt heel veel zware videoprojecten op te kunnen bewerken. Ik bewerk zelf ook met 16 GB en ik kom zeker toe daarmee. Maar wat ik wel moet zeggen daarboven is, RAM is voor het moment echt wel enorm duur. Een paar maanden geleden kon je deze set of iets vergelijkbaar daarmee toch krijgen voor 80 à 70 euro. En nu gaat hij vlot voor over de 110 euro. Dus komt je met 8 GB RAM toe, dan raad ik wel aan om even te kijken naar de ondersteuningslijst van dat moederbord. En toch eens te kijken om 8 GB te nemen, want het RAM voor het moment is echt wel heel duur. En je kunt dus echt wel veel geld uitsparen als je denkt met 8 GB toe te komen. Verder is het zeker ook nog wel een redelijk snelle RAM-set, dat toch wel voor Ryzen nog wel een klein beetje een verschil maakt. Dus dat is zeker heel mooi meegenomen dat dat ook in orde is. En dan qua voeding heb ik gekozen voor de Be Quiet Pure Power 10 500 watt voeding. Dit is een hele mooie voeding die recent is uitgekomen. Hij is voor zijn geld wel zeker heel stabiel. Lage rippelwaardes en ook de voltages zijn allemaal perfect binnen de barrières die veilig zijn voor dit soort dingen. Verder is 500 GB zeker wel meer dan voldoende voor deze build en eventuele upgrades in de toekomst zouden zeker ook mogelijk moeten zijn als je bijvoorbeeld serieuzer begint te gamen en je wilt een krachtigere videokaart of je wilt je processor naar de Ryzen 7 series upgraden, dan kan dat ook zeker wel nog op deze voeding. Daarbovenop is het ook een 80 plus zilver gecertificeerde voeding, wat dus betekent dat het een heel efficiënte voeding is. Hij is ook half modulair deze voeding, dus geen kabels die je niet nodig hebt, dat je in je kast ergens moet zitten verwerken of zo ergens moet zitten inproppen, is allemaal niet nodig. Verder is het een extreem stille voeding, eigenlijk zelfs over de helft van zijn belasting, over de 300 watt, is dit eigenlijk echt nog altijd een fluisterstille voeding die je eigenlijk totaal niet hoort. Wat dus zeker heel mooi meegenomen is als je bijvoorbeeld gaat beginnen opnemen of streamen vlak bij je PC, dat je je PC niet hoort op de achtergrond als je aan het opnemen bent. Kan heel mooi meegenomen zijn in deze build. En dan qua videokaart gesproken heb ik persoonlijk gekozen voor de Gigabyte Windforce RX 460 2 GB. Nu, deze videokaart is niet extreem snel, maar zou zeker wel meer dan voldoende moeten zijn voor e-sports-achtige titels zoals World of Tanks, League of Legends, Dota, Overwatch. Voor dit soort games is deze videokaart eigenlijk perfect. Al deze games zou je vlot moeten kunnen maxen op deze videokaart. En zelfs AAA-titels zijn op deze videokaart zeker wel mogelijk op medium instellingen. De lichtere titels zelfs op high zouden moeten lukken. Dus dat zou zeker wel moeten volstaan. En de Windforce editie van Gigabyte heeft een hele mooie cooler voor zijn prijs voor deze RX 460. Dus dat is ook wel een hele mooie kaart om in deze build te steken. Maar wat ik daar dan wel als tip moet bijzeggen is dat ik wel aanraad om even een maandje te wachten op de RX 560, die ongeveer evenveel zal kosten als deze RX 460, maar die toch wel een stukje sneller zal zijn. Dus dat is eigenlijk gewoon free performance die je krijgt. Dus ik raad wel aan om daarop te wachten. Maar als je op deze huidige moment echt een PC nodig hebt van de maand, dan zou ik wel zeggen, kies voor de RX 460 voorlopig. En iets dat ook heel mooi meegenomen is dat het moederbord dat we gekozen hebben voor deze build AMD Crossfire ondersteuning heeft, waardoor dat je dus inderdaad later down the line perfect een tweede RX 460 er kunt bijzetten en dus 2 videokaarten gebruiken en dus veel betere performance krijgen in uw games opnieuw. Als blijkt dat je toch iets wat meer nodig hebt qua videokaart, wilt je eigenlijk gewoon één krachtigere videokaart in deze build steken, dan kan dat natuurlijk ook perfect. De voeding kan dat perfect aan. Dan is het zeker interessant voor een RX 470, 480 of voor de GTX 1060 te gaan. Dat kan ook zeker interessant zijn. Of de 1050 misschien kan ook nog wel interessant zijn. Dus je kunt zeker zelf nog een beetje zien en kijken van kijk, welke games wil ik spelen en wat heb ik nodig om die te kunnen draaien. Zoek dat zeker eens op YouTube zo'n beetje. Maar over het algemeen is deze videokaart zeker wel heel geschikt voor games zoals Overwatch, League of Legends en Dota, waarvoor dat ik deze beeld ook ontworpen heb, dus dat is ideaal. En dan qua opslag ga ik een klein beetje in herhaling vallen vandaag. Ik heb dus opnieuw gekozen voor de Crucial MX 300
275 GB SSD. Ik heb deze SSD al een aantal keren in verschillende builds gebruikt. En de reden daarvoor is vrij simpel. Dit is allround gewoon een heel interessante SSD. Hij is best snel voor een SSD. Hij is zeker niet duur. Hij is verkrijgbaar in een SATA en in een M2 aansluiting waar dit moederbord een aansluiting voor heeft. Dus dat is zeker interessant. En daarbovenop heeft hij ook heel veel mooie functies die je niet veel terugvindt in deze prijscategorie. Zoals encryptieondersteuning en beveiliging bij stroomuitval, die ik toch persoonlijk wel zeker belangrijk vind en interessant vind in deze SSD. Dus dat is zeker een hele mooie fit voor deze build. Nu, 275 GB zou zeker wel voldoende moeten zijn voor wat programma's op te zetten die je veel gebruikt, uw games waar je aan bezig bent. Dat soort dingen is dat zeker voldoende voor een tijdje toch wel. Maar als je video's gaat bewerken, dan wil je natuurlijk ook wel wat plaats hebben om video's op te zetten. Vanzelfsprekend denk ik wel een beetje. Deze keer heb ik wel gekozen voor een andere harde schijf dan anders. Ik heb namelijk gekozen voor de Toshiba E300 harde schijf. Bij het verplaatsen van videobestanden en andere grote bestanden is deze harde schijf echt wel opmerkelijk snel en blijft hij toch altijd heel stil, wat dat een zeer zeldzame combinatie is bij harde schijven. Dus dat is zeker een heel interessante harde schijf voor in deze build te steken. Zelf heb ik gekozen voor de 2 terabyte editie, maar wilt je minder of meer opslag, dan kun je dat natuurlijk ook zelf aanpassen natuurlijk. Ik kan natuurlijk moeilijk weten hoeveel opslag dat jullie nodig hebben, maar 2 terabyte lijkt mij persoonlijk voor de meeste mensen zeker wel voldoende. En dan gaan we deze build afsluiten met de Antec Performance P100 kast. Deze kast is heel stil, is fluisterstil en zal een hele goede job doen met deze PC mooi stil te houden, zodat je zeker geen lawaai hebt als je aan het opnemen bent. En deze kast is ook niet al te duur, wat dat echt wel heel leuk meegenomen is. Hij zou zeker wel voldoende moeten koelen. Ook, ik heb het gecheckt, er zijn 220 mm fans meegeleverd met upgrade mogelijkheden naar 140 mm, dus dat is ook zeker een mogelijkheid in de toekomst. Een stuk of 7 verschillende harde schijfplaatsen voor zowel 3,5 als 2,5 inch, wat dat toch zeker ook wel heel mooi meegenomen is bij een video-editing PC build. Verder is de kast zeker heel mooi afgewerkt voor een kast van zijn prijscategorie. Dus over het algemeen gewoon mensen, een hele mooie kast. USB 2.0 en 3.0 zijn ook aanwezig. Allemaal dik in orde. Nu eventjes voor de duidelijkheid mensen, deze processor in deze build wordt geleverd met de AMD Race Spire cooler. Deze cooler is eigenlijk nog verrassend goed voor een stock cooler. En dus heb ik gekozen voor deze build, voor de cooler gewoon included te laten in deze build. Hij koelt zeker wel voldoende, hij wordt meegeleverd. Klinkt vanzelfsprekend. Hij is ook nog redelijk stil, niet enorm stil, maar zeker nog wel voldoende stil. Zeker met deze kast die een hele goede job gaat doen bij het stilhouden van de componenten die erin zitten. Maar hebt jij persoonlijk wel de voorkeur om echt een hele stille PC te hebben, dan kun je natuurlijk nog altijd kijken naar de cooler die ik in mijn vorige 1500 euro build gestoken heb. Daar kun je dan zeker eens naar kijken. Daarbovenop kun je ook zeker eens kijken naar een DVD of Blu-ray brander als je daar de nood aan hebt. Maar hier mensen ga ik deze video afsluiten. Als je het een goede video vond, laat dan zeker een like achter onderaan de video. Subscribe op dit kanaal als je meer video's van mij in uw inbox wil zien verschijnen. In de toekomst laat in de comment sections een beetje weten wat voor beeld dat jij hebt. Het is altijd interessant om te lezen en hopelijk tot de volgende keer.